Centralist Maurice spreekt een mevrouw die net daarvoor op barbaarse wijze door 2 mannen is overvallen in haar woning. Ik ben net weer overvallen geworden. En ik heb een alarm-SOS-knop en die hebben ze meegenomen. Al die meldingen, is dat gewoon het bronmateriaal wat je direct kunt gebruiken? Nou, we kunnen niet de oorspronkelijke meldingen gebruiken, omdat we natuurlijk met privacy van mensen te maken hebben. Dus al die 112-telefoontjes die je in deze podcast hoort, die zijn door ons zelf ingesproken opnieuw. Ja, en toen heb ik de achterdeur open kunnen doen. En toen ben ik met mijn 2 kindjes gelukkig kunnen vluchten. Ze zijn wel trouw aan wat er is gezegd. Dus het gesprek wat er te horen is, heeft daadwerkelijk plaatsgevonden. Naast reconstructies van bestaande opnames is er veel ruimte voor interviews met agenten. Kun je me eens even oppakken? Wat gebeurde er vervolgens? We hebben 1 collega in uniform in de woning gezet. Ook voor de veiligheid van die mensen ook. Hè, want zij moeten dan toch de deur openmaken. En er staat dan toch iemand aan de deur die iets van jou wil wat niet regulier is. Vinden jullie ook een manier om inderdaad zelf die informatie beter te kunnen sturen als je zelf zo'n kanaal hebt? Dat het niet meer via andere kanalen zoals bijvoorbeeld de media te hoeven doen? Ja, het is ook wel sturen daarop, maar het is ook gewoon wel dat we natuurlijk ook een eigen regie daarop hebben. Ook zelf de thema's kunnen uitkiezen die voor ons belangrijk zijn. Maar ook dat we heel goed kunnen kijken welke doelgroepen moeten we nu bereiken. Die gewoon wat minder goed bereikbaar zijn bij de traditionele media. En dan is podcast natuurlijk gewoon een goed middel wat eigenlijk binnen die mix van kanalen en platformen die wij al gebruiken om ook podcasts daaraan toe te voegen. Na deze eerste uitzending over de woningoverval volgen de komende maanden nog afleveringen over een bommelding en een melding over een verdachte met een gaspistool. Afhankelijk van de ontvangst van de uitzendingen wordt bekeken of er daarna nog nieuwe afleveringen komen.